Rachel Hazes blijft haar overleden echtgenoot, André Hazes, nog altijd intens lief hebben. Op sociale media staat ze maandag stil bij wat hun 33ste huwelijksdag zou zijn geweest. De zangeres en mediapersoonlijkheid kijkt met veel emotie terug op de trouwdag die plaatsvond op 14 oktober 1991 in Meidrecht. Voor haar blijft de herinnering levendig en de liefde onverminderd sterk. In een hartverwarmend bericht op Instagram deelt Rachel haar gevoelens over de bijzondere dag die ze 33 jaar geleden samen beleefde. Lieve schat, het is vandaag precies 33 jaar geleden dat wij elkaar het ja woord gaven. Nog geen moment heb ik spijt gehad van die beslissing, schrijft ze, gevolgd door een emotionele boodschap: wij zullen voor altijd elkaars ALLESSEIE blijven. Ik hou nog steeds van jou. André en Rachel Hazes waren een iconisch koppel binnen de Nederlandse showbizwereld. En hun huwelijk werd destijds gevierd met veel liefde en media-aandacht. Hoewel de volkszanger in september 2004 op 53-jarige leeftijd overleed, blijft hij in Rachel's hart een onmisbare plek innemen. Zijn nalatenschap als zanger en familieman leeft voort, niet alleen door zijn muziek, maar ook in de herinneringen en verhalen die Rachel en haar kinderen delen. De jaarlijkse trouwdag blijft voor Rachel een belangrijk moment van reflectie en liefde, ondanks het gemis dat ze dagelijks voelt. Het gemis van André heeft haar liefde echter niet verminderd, integendeel, het lijkt haar juist sterker te hebben gemaakt. Haar woorden laten zien dat de band die zij en André hadden, zelfs door de dood heen, onverwoestbaar blijft.